een tijdje geleden met u gepraat en hou het fratste woord op de keukentafel. Ja, beste u, ik zal een beetje erover vertellen. We hebben een aantal weken geleden zijn we hem gaan bezoeken. Hebben we met hem gepraat. En nog eens gepraat. En dan wordt direct enthousiast, moet ik zeggen. Dan zegt hij hier, 2016 wordt wie jaar. En daar ben ik ook van overtuigd. Die zei dan onze wachtlustigheid van het jubileumjaar 2016. We hebben een prachtige proclamatie weer. Je kunt zien wie breed dat ze is. Ja, dan hebben we te zien. Ja, en dan houden we het even hier vasthouden. Prinsenproclamatie 2016. Het jaar 2016 is pas een paar dagen jong. En veel carnavalsvereniging de aanhangers zijn hier bijeengekomen om onze nieuwe wachtlustigheid uit te roepen. Viert ons dit vandaag op de eerste zondag van het nieuwe jaar, omdat we zo lang mogelijk kunnen profiteren van ons jubileumjaar. Het is 66 jaar geleden dat onze vereniging wordt opgericht, dus we geven extra gas dit jaar, want dit jubileum laten we hier natuurlijk niet zwammen voorbij gaan. Dit feest kind er ook niet meer te starten, maar met de uitroeping van zijn wachtlustigheid. Ik ga u het over hem vertellen. De weeg van onze nieuwe heerser stond in een Zwanmeerse. Deze sfeervolle gemeente het Heer zijn ganse leven niet verlaten. Wie hier veel geworden en zijn papa en mama toen niks meer kosten jaren, gingen op de basisschool op het Dwartveld. Daar sloot zijn carrière op 12 jaar geleefd niet al af en ging vervolgens aan het Stammenmaris College. Vervolgens begon het echte studeerwerk en ging elke dag met de bus op de fiets door Heerlen om te gaan studeren aan de Waggeswand Zuid. Hij studeerde af bij de Rijksbank in Maastricht en in die plaats werkte hij jaren als ambtenaar en ondersteund door heel veel u die het minder goed hebben. Zijn wachtlustigheid hield gelukkig van spas en plezier en tijdens het Pisa-fest van het eerste leerde zijn grote liefde tegen lief. Een knap meisje, hoe het kunnen bieden zien, keek van leven met de ogen en sinds 13 zijn ze altijd bij elkaar. Sinds 2014 wonen ze ook samen in een van de kortste straten in het Meersen. Ze zijn alle twee sportief aangelegd. De nieuwe heerser toont zijn talenten bij de FC en die prinses oefent dezelfde sport bij GSV. Ze stonden allebei midden in de gemeenschap en hun alternatief delen in het gemeenschapsleven. Dat hebben ze met toes met een paplepel ingegeven gekregen. Zoals sinds een lid van een buurtvereniging en is zijn wachtlustigheid die een van de jongste verenigingen van Meersen. Daarneven neemt ook zijn bestuurlijke verantwoordelijkheden en is er al jarenlang gerespecteerd lid van vastelavondvieren. Zitten alle twee in het bloed en ze zijn besmet met het vastelavondvirus. Als prinselijke hoogheden hebben ze al ervaring. Zijn prinses en bij de kuitenbieden is een onze prins ooit als voetbalprins. Zijn wachtlustigheid slaapt al weken slecht en steekt de popen op zijn rol als prinsen kunnen gaan invullen. Daar draait er al heel wat een gerund voor de ogen. En nu is het moment dan ook echt aangebroken in het jaar dat we ons 66 jaar jubileum vieren. Ik vraag ook aan alle aanhangers, onze oud-prinsen, ereleden, gulmannetjes, Chans en Scheef, havenmannetjes, iedereen die hier steekt met een vaste gelovenshart achter dit wies besluiten stond van ons bestuur. Sleten in de kern, zodat er 2016 nooit meer zal vergeten. Onze wachtlustigheid, Bjorn de Eerste! En natuurlijk, Sint Prinses!